Het is nou een kwestie van fret op of geen voorbij. Een paar mannen in Den Haag en één in Greens en één in jou het zeggen van het is dien, dan komt dat hut aan. En dan krijg je emotie. Dit is een verschrikkelijke zaak. En mijn reactie was, dan ga ik daar dwars voor liggen. Ja, en je kan van Wiegel en Vonhoven denken wat je wil. Want we hebben natuurlijk wel 2 sfeergewichten, maar een geweldig netwerk. Deep down wist ook Hans Wiegel echt wel dat er iets anders zou moeten worden bedacht. Zo goed als Groningen Vonhoff zich ook realiseren dat ze niet alles konden houden. Dus we moeten niet zo klagen. Net zo eenmaal, ja? Je zo'n mooi wedwaan. Ja. Ja? Nou, het Fries orkest wie wel uitblaast. Het waren Brinkman natuurlijk, Deetman. Wie was die derde minister? Blaks. Oh, Blaks voor de landbouw, ja. Ja, en Evenhuis. En Albert-Jan Evenhuis, ja. Waar had het initiatief van die bijeenkomst genomen? Ik zou het niet weten meer. Maar die bijeenkomst was een soort afsluiting van allerlei bilaterale gesprekken. Hè? Dus ik denk dat een van die eerste voorgesprekken er eentje is geweest door de heer Brinkman en mij. Gaande over de orkesten, hoe moet dat nu? Nou, het idee van je zou het misschien dat Fries Orkest nog kunnen redden, maar na 3 jaar is dat een verloren zaak. Toen hebben we vervolgens die zaak verbreed. En daar heeft, voor wat betreft Friesland, heeft daar toen mijn rechterhand Sjoerd de Jong een enorme rol gespeeld. En er is uiteindelijk een pakket uitgekomen, een package deal. Het Fries Orkest en alle hogere kunstopleidingen gaan naar Groningen. Daarvoor in de plaats komen nog meer lerarenopleidingen dan er al zijn en de hogere agrarische school naar Leeuwarden. Friesland is tenslotte een agrarische provincie. Oud-minister Brinkman van Cultuur kan het hem al jaren goed in het zin brengen. Dat saneemde herenakkoord. Nou ja, ik kan me heel goed herinneren dat er een eindeloze stapel adviezen lag. En dat toen op een gegeven moment de 2 commissarissen van de Koningin bij elkaar zijn gekropen met mij als minister toen. Onder het motto van ja, we kunnen hier brief over blijven schrijven. Maar kunnen we niet met elkaar gaan zitten? Jij bent daar sterk in, jij bent daar sterk in. En dat met elkaar dan te reorganiseren. Maar letters hoe blikken dwaan dat het resultaat nogal wat commotie opsmeert bij de Friese bevolking. En zo waar ik Brinkman nog wel eens on en zinsprutsen. Maar de opleiding als zodanig blijft wel. Dus degene die zich willen laten opleiden, die kunnen dat toch ook doen? Ja, maar niet bij een avondopleiding, als je overdag een baan hebt. Gewoon opleiding. Ja, gewoon opleiding, maar als je overdag een baan hebt. Maar ook avondopleidingen blijven. Ik bedoel, het opleidingssysteem als zodanig. Hoe wil je dat gaan doen? Goed, we gaan nu naar binnen, want dan gaan we... Ja, En ik de steerten zie het lang geer te komen over dat boodschap van Wiegel. Nou, Wiegel had het zelf net betocht, maar die hier zijn mansje daarvoor. Dus dan had Sjoerd de Jong het betocht? Dat denk ik. Het zat over zoveel vakmatigheden verspreid dat elk voor zich niet tot een oplossing kwam. Dus het moesten relatieve buitenstaanders die niet aan één gebied in het bijzonder waren gebonden doen. Sjoerd de Jong, hij wie eerst in Greens, maar doe steeds de lobbyist van de provincie Friesland. De intrigant, de zieker van compromissen. Maar hij wie eigenlijk net van Friesland, maar van Wiegel. Ik denk dat het in 1984 in die tijd ontstaan is. Je zag zo'n veelheid van dingen die allemaal met elkaar niet liepen. En wat alleen maar een hoop gediscussieerd en geen uitzicht opleverde. Dat je op die lange autoritten en toen ook al wel in de file van Den Haag naar huis terug. Ja, dat je wel op gedachten moest komen om het te doorbreken. We kennen elkaar goed, we konden op een bepaalde manier ook wel met elkaar vinden. En hebben daar niet zozeer, dus laten we zeggen, de partijpolitiek een rol laten spelen. We wisten dat we ook wel onder tijddruk stonden. Dus ja, het is vooral uiteindelijk wil. Hè? En niet in een notitie lezen van ja, dit is moeilijk en dat kan niet. Nee, goed kop koffie, een goed kop thee, een worteltje, dat helpt wel, hè? Maar als het aan de deputaire oerlitten wie het peteer van tevoren, wie het net goed kan. Nou nee, want dan zitten er dus alleen vakgedeputeerden. En elke vakgedeputeerde kijkt natuurlijk naar zijn eigen vak. Naar zijn eigen portefeuille.
En wij moesten inderdaad een deal maken met verschillende ministers. Er zat van alles in. Het waren geheim houden. Er waren al heel geen meipraters. Louis Liklema, letter deputaire, die wie toen nog gewoon VVD-steertlid. En? Heel dan neer. Wij wisten van neer. Johanneke Limburg, wie een PR deputaire van cultuur. Ze jedde het via. Op een gegeven moment jedden wij van uw Grenzer collega's, uw Grenzer PvdA-collega's, dat de beide commissarissen en de tal ministers een deal aan het sluiten waren. Het geheim houden hier te krijgen mij dat het regeer zoals ik nog nooit mij maken hier, zo'n package deal. Dat wie toch nee? Ja, dat was nieuw en dat was ook niet op de voorhand zo, want de oude gewoonte was dat elk voor zich. Maar wij hebben dat geprobeerd te doorbreken door te zeggen van nou, wij voelen ook dat we wel een veer moeten laten op dit of dat punt. Want het heeft in de toekomst geen levensvatbaarheid of niet genoeg. En dat je gaat kijken van welke dingen dan wel passend zouden zijn. En dan is het 17 februari 1989. 4 woorden provinciehuis. Een passenconferentie. Het hele college van deputaire steden zit er en vanzelfs Wiegel. Dames, heren, hartelijk welkom. Ik wilde graag verslag doen van een gesprek wat er vandaag is geweest tussen de ministers van Onderwijs en Wetenschappen, Deetman, de heer Brinkman, de minister van WVC, minister Braks van Landbouw, staatssecretaris Evenhuis en mijn collega Vonhoff en mijzelf. En toen zei Wiegel op die passenconferentie dat hij, Vonhoff van Greens en de Fjouwer Bewoordsleur dat die oorpraten hier dat het Fries Orkest opheft was en opgeën zoeken in het Noordelijk Philharmonisch Orkest in Greens. Dat verskaarde kunst- en cultuuropleidingen in Ljouwert, inclusief het conservatorium van Ljouwert naar Greens gaan zoeken. Dat het heger agrarisch onderwijs van Greens naar Ljouwert ging, maar dat de zuivelskwallen in Bolzert ik verdwijnen zoeken en daarin ik opgaan in Ljouwert. En Ljouwert kreeg een soort yield van een hele nieuwe harmonie. Maar het gevoel wie dat er met die laatste trein naar Greens toch wel heel wat voortgeeft. De eerste gedachte weer van Git het Samma. De telefoon ging en iemand zei, hier is de commissaris voor u aan de telefoon. Dat was de heer Wiegel. En die heb ik toen gesproken. En die zei, we hebben een herenakkoord gesloten. En nou worden de orkesten, het Fries Orkest en het zal het GOV of zo zijn, het Gronings Orkest, die worden samengevoegd. En mijn reactie was, dan ga ik daar dwars voor liggen. Zo'n Telo, hij wie doelbargemaster van Ljouwert, maar ik strijder voor het Fries Orkest. De positie van het Fries Orkest, daar beperk ik mij toe, omdat ik dat het beste kon waarnemen, was een hele bijzondere. Want Friesland kent een hoop koren en korpsen. En het was niet zelden zo dat een orkestlid als dirigent voor een van die instellingen stond. En het was ook niet zelden zo dat muzici, uitvoerend of nog net op de NPA, maar dat die als muzikus in een van die korpsen meespeelde. En daarmee het niveau van die korpsen gigantisch mee omhoog trokken. Dat had kwaliteit. Met name met betrekking tot het Fries Orkest lag dat natuurlijk moeilijk. En de deputaire voor de cultuur, Mulder was dat, als ik me goed herinner. Nee, Limburg. Was Limburg, mevrouw Limburg dat al. Ja, die had het er ongetwijfeld ook moeilijk mee. Maar die, op een gegeven moment heeft zij net als alle anderen gekeken, ja, wat zit er verder in die mand, in dat pakket? En gezegd, nou ja, ik ben bereid, en dat heeft ze ook met vuur en vlam gedaan, dat in de staat te verdedigen. Op dat moment wie het eerst even van Padori. En dan denk je, nou ja, maar er lijkt nog wel wat. Er is dus, we zitten in een impasse en die weer dus erop brutsen. En toen had het ik weer bij ons deadline. In Greens had Vonhoff nog in de steden het verdedigen. Nou, Wiegel net. Dat ik denk achterna ook dat ook nog weg voor stier, zou ik dat net weer accepteren. De oren belutsen deputaire.
van Onderwijs en van Agrarische Zaken, Kobus Walsma. In Grijns in de steden had Henk Vonhoff een belangrijke rol spelen in de discussie. In de steden in Friesland is Wiegel achteruit zitten gegaan en die had Kobus en Johanneke het mij rijden laten. Ja. Wie dat een isolationistisch gevoel even? Nou, we hadden erover praat en wij winnen gewoon blij met het resultaat. En wij hebben gewoon gezegd, nou, wij staan ervoor en wij zullen dit gewoon verdedigen. Ja. Hij en op de stoel zit te rieden van ik wil eens even wat zeggen. Ja, maar dat was niet de gang van zaken. Kijk eens, de gedeputeerden hebben de portefeuilles en die verdedigen het beleid. Hè? De commissaris in Friesland, althans in mijn tijd, heeft nooit provinciale portefeuilles gehad. Wouden ze misschien ook niet toen ik daar kwam, maar achteraf en ook toen al, ik heb er nooit iets van laten merken, vond ik het eigenlijk heel plezierig. Want als je geen portefeuilles hebt, kun je overal mee bemoeien. Ik zal hem aanzetten. Contrabassist van het Fries Orkest Wim Nijenhuis. Hij draait nog maar even een bandje van zijn Fries Orkest. Ik vind het een schandaal als zoiets verdwijnen moet. Hè? Dat is onverteerbaar. Vandaar dat de Friese razend zijn geworden. En terecht, hebben ze gelijk in. Er vertrekt hier gewoon alles uit die provincie. We houden totale kunstuitverkoop. Maar je kunt niet zeggen dat iedere Fries opstond en naar bed ging met het Fries Orkest. Eerlijk is eerlijk. En nu is er dus dat Noordelijk Orkest, dat een kantoortje heeft in Groningen. Maar dat Noordelijk Orkest speelt ook in Friesland. Huh? En blijkbaar is het kwalitatief van een zodanig gehalte dat, we hebben dit vraaggesprek in de zomer, dat kort geleden de Raad voor de Kunst dat orkest met een fors bedrag heeft gesteund. Eigenlijk met meer geld dan vergelijkbare orkesten. Het getuigt dan ook zonder meer van grote moed dat de leden van het college van GS zich allen onverkort achter dit akkoord hebben geplaatst. Een akkoord dat ook de handtekening draagt van de voorzitter van dat college. Ook hij zal voorvoeld hebben wat de reacties zouden zijn. Je kunt simpelweg de Friese kunstenaars niet naar Groningen toesturen. Wij horen hier. Roenom in Friesland wie er al je reacties op het besluit zou dat naam weer. Want eigenlijk weet ik net meer. De steden gingen er wel over in discussie, maar de reacties bleun alweer. Het Fries Orkest spotte oerijn, de kunstopleidingen spotten oerijn. En ik de meesten van de Suveldskwallen in Bolzert, ze reizen naar Den Haag daar. Statenleden, wij doen een klemmend beroep op u. Laat dit stuk cultuur in Friesland blijven. Ik zeg u dit uit naam van 21.800 inwoners van onze provincie. Maar ik kan u verzekeren dat wanneer we meer tijd voor onze actie gehad hadden, we u een veelvoud van deze kaarten hadden kunnen aanbieden. En ik wil nu hierbij dan graag de kaarten overhandigen. Ik zag namelijk een geweldige verschraling als gevolg van deze maatregel, waarvan je misschien op rationele gronden kunt zeggen, nou, er zijn toch wel wat argumenten voor aan te voeren. Maar nee, ik had daar hele andere gedachten bij. Men neemde dat de muziekinfrastructuur en zonder Fries Orkest, en dat zul je nou ook is dat minder worden. Ik vind ook dat wat de kwaliteit betreft, ik dat eerlijk zeggen, wat de kwaliteit betreft, moest er echt verbetering komen. Absoluut. Nou, en dat hebben we nou gelukkig hebben we op deze manier realiseren kunnen. Want hoe dan ook, het Noordelijk Philharmonisch Orkest is een prachtig orkest. Maar kwaliteit van heb ik jou daar. Bovendien heeft eerlijk is eerlijk Leeuwarden toch ook in culturele sfeer met de harmonie. En daarom echt ook veel bereikt. Dus het is vaak in een crisistijd ook wel de durf om een nieuwe stap te zetten. Hè? Maar wil hierop het Fries Orkest zal neer verdwijnen? Ja, nou dat was voor hem een moeilijke natuurlijk. Ja.
Maar dat was in de tijd dat het allemaal nog niet in een pakket zat. Nee, dat is een lastige natuurlijk. Want de mensen die spannen je voor een kar en dan moet je wat vinden. Ja. Want die hadden misschien ook wel begrepen dat als de Provinciale Staten dat bij motie hadden aangenomen, het Fries Orkest moet bloeien, dat dat niet veel geholpen had. Nee. Want die betaalden namelijk niet. Ik ben in 87 deputaire geworden. En dat is dan wel een moment dat je beseft dat besturen net al in een halleluja is en mooi waren lange dagen. Maar dat het soms ook, dat je voor besluiten komen te staan. Dit je eens jouwer net nimmer willen vanwege de negatieve effecten. Maar dit je dan toch wel nimmer om nog negatieve effecten zeg maar, vat te komen. Het verzinnen net de schoonheidsprijs van besluitvorming. Maar aan de andere kant weet ik wel hulpbestuurskrachtig om op die manier een knoop terug te hakken. Nu kon je net zo goed mee Vonhof. Jawel. Ja, maar werk je wel blijkbaar. Dat is, Ja, concurreren. Ja, ja. En dat is net als je staat op de markt, nietwaar? Jij dit, ik dat. Ja. En er moet altijd een uitkomst zijn waarbij de partijen van zeggen, nou, die uitkomst kunnen we verdedigen. Ja, maar het waren uiteindelijk mensen die toch altijd boven zichzelf wisten uit te stijgen. En die dat ook wel een beetje spielerij, een beetje, ja, hoorde er ook wat bij de boegbeelden. Nou, die mochten ook gezien worden. Zeker ijdelheid was ook niet vreemd. Maar uiteindelijk hadden ze wel het belang van hun provincie en inliggende steden en inliggende instellingen voor ogen. Zo kwamen ze ook altijd opgestoomd naar Den Haag. Hè. En dan kwam soms ook de stoom wel uit de oren. Maar altijd met het idee, we gaan geen ruzie zitten maken. We proberen iets tastbaars te bereiken. Er was animositeit tussen de stad Groningen en de stad Leeuwarden. Dat is later met Egon ook nog doorgegaan natuurlijk. Ja, dat was heel pijnlijk voor Groningen. Ja, ja, nou, het heeft jullie wel wat geld gekost, maar goed, dat is... ja. Maar is dat logisch, die animositeit tussen Groningen en Leeuwarden? Nou, als je parallel lopende belangen hebt, dan is dat niet uit te sluiten dat er animositeit kan ontstaan. Het kan ook een gezonde competitie zijn die er is. Doet God verdwoon het Jorvert, verdwoon de slachter en de bakker. En de dwars kijk de stakker. En bij een besluit de moer, er blijft meer van Friesland. Maar Grains kreeg het Noordelijk Philharmonisch Orkest. Maar Grains had geen hegere grijsonderwijs. Dus je beschouwt het hele pakket. En zeg je, als wij teruggaan op de Inslijne Wei, dan kan het best wezen dat we aanst met lege handen komen te staan. En nu hebben wij in alle gevallen een deal waar het Friesland net minder van wordt. Wat jullie gezegd hebben de afloop is alles of niks. Wat was niks? Het zij een voortdurend geprocedeer, onzekerheid en ja, gewoon verelending. Respectievelijk, ja, als je te lang oneens blijft over de verdeling van toch nog resterende geld, dan voordat je het weet komt, ja, ik noem maar iets, Maastricht of Helmond of Rotterdam. En dat heeft men zich ook wel gerealiseerd. Eendracht maakt macht. Hè. Op een of andere manier is toch vanuit dat gevoel van achterstelling in het noorden wel iets ontstaan van ja jongens, we moeten het wel eens worden, want anders dan gaat een ander met de buiten vandoor. Kijk, iets te ontleden in delen en dan daarmee te werken is veel moeilijker dan te roepen we verbinden alles met elkaar en we zien het wel. Want als je het uit elkaar houdt moet je heel diep erin om te kijken, als het dan doorgaat, wat er overblijft en wat je daarmee kan. En grote bezweringsformules helpen niet. We hebben te maken met een dictaat van bewindslieden die naar het noorden komen met een zak vol snoep, die zij vervolgens onder de neus van Groningen en Friesland houden. Die mogen er elk één uitnemen. Moeten ze vervolgens onderling ruilen, waarop de minister opgewekt huiswaarts keren met een nog steeds volle zak waarmee ze ginds naar hartelust kunnen strooien. Take it or leave it. Ja, dat was het. Ja. Zo van, als Inge ik maar boeten de stringen stapt, dan is het weg. Ja, als één steentje eruit valt, is het afgelopen. Ja. Dat is ook begrijpelijk natuurlijk, anders maak je geen pakket. Nee, dat snap ik wel. Maar voor de politiek in die tijd, wie dat toch... Slikken. Ja, oors. Ja, of mis. Ja, maar ja, zo gaat het in het leven wel eens een keer. Ja. Niet leuk, niet makkelijk, maar ja. Politiek is ook kiezen, hè.
bestuurders ook kiezen. Soms? Ja. Soms is het ik luister die naar alle mensen om je heen. Ja, en dan kom je meestal nergens terecht. Hoe ga je hem er trouwens altijd zijn geheim houden? Nou, een van de manieren om dingen goed geheim te houden is te zorgen dat niet de hele wereld meepraat. Dat badde na die tijd pas. De aanroende weken binnen we in een spanningsveld te landen komen. Door het verliezende akkoord. Er worden weer naast de koorzet die het net maar elkaar hifken willen kennen. Maar die het wel degelijk maar elkaar te maken zien hebben. Voorzitter, te makkelijk worden zien en voorstanders van deze zaak in het hok zetten van cultuuradeldom en cultuurbarbaren. Nu ben ik nou als voorzitter van de VVD-fractie. Oppositie. Oppositie. Maar je bent een volger van Wiegel. Nee. Neerwest. Maar hij is een commissaris van de VVD. Ja, maar dat speelt net. Nee? Nee. Nou, hier omdal in de Eftergroen, maar net... nee. Zelden in de geschiedenis van deze provincie hebben de staten een moeilijkere beslissing moeten nemen dan op de dag van vandaag. Zelden zijn de emoties in deze provincie ook zo hoog opgelopen. Ik wil wel zeggen, voorzitter, dat ik de inzet van het college en zijn voorzitter respecteer. Maar de conclusies die zij lopen net. Het boegenmatten van de oermacht van het randstedelijk regionalisme ben we wend. Maar de mij instemmen kan ik net hoe je het krijgen. Wij gaan vanmorgen al zijn dat wij de culturele keelslag van Friesland net accepteren. En dat wij daarom tjen dit akkoord binnen en het versmieden. Nog anderen? De meerderheid van mijn fractie zal het akkoord steunen. Dan breng ik thans het akkoord in stemming. Wie is daar tegen? Dat is van de fractie van de Partij van de Arbeid. De heer Leunen, mevrouw Van den Hoek. Mevrouw Betten. Mevrouw Schaafstal, de heer Spieksma, de heer Boorsma. De heer De Graaf, mevrouw Dirkstra. De heer Hoijering, de heer Heldoorn, de heer Witteveen en de heer Smulders. Van de fractie van de VVD, de heer De Wolf en de heer Van Ulzen. En de fracties van FNP, D66 en Progressief Friesland. Naar mijn taxatie is dat een minderheid. Kunt u zich daarin vinden? Dan is het voorstel van het college aanvaard. Schorst de vergadering voor een korte onderbreking. De zinstemmers in de Partij van de Arbeid die verwachten dat ze de hele VVD-fractie, die wie nog eens in de oppositie, dat ze die mij krijgen zoeken. Nou, fjouwer van de size, Hassa en wat door mij. Ik. En waarom, Sjoen? Denk ik, ja. Het wie wel op dat moment, op dat stuit. Maar de afwegingen die we toen moesten maken, was het beste. In je fractie van de Partij van de Arbeid, daar wie een soort mensen die zijn van, we doen net mij. Ja. Daar heb ik altijd wat mengde gevoelens bij. En ik heb dus groot respect voor die steerteleden. Het winnen denk ik 6. Die het achter uw steenbleum binnen. Die hebben wel die bestraft. Want bij de volgende verkiezingen is net een van die steerteleden weer op de lijst kwam. Ja, het zeurde wel, maar het kriegen verzels ik van alles. Die skitter in de harmonie. En een sterke, heger agrarische squalle, het verhaal. Je bent daar de conclusie kwam dat inderdaad in Friesland deze beide squallen bij elkaar komen moesten. En net lang daarna is het gesprek ontstaan ten opzichte van de hegerhuizen squal in Friesland en Grains. Nou ja, het resultaat daarvan dat, had het heel akkoord teweeggebracht. Maar ik zeg heel nadrukkelijk dat vanwege de ontwikkelingen binnen het heger onderwijs we echt daar schaal voor komen moesten. Of zien we gewoon het net red. Of zien we net die studierichtingen al te staan brengen kunnen die er nog binnen. In de laatste fase, de laatste oorlog van die opleidingen. Dus naar mijn oordeel wie er geen oren
mogelijkheid dan schaalvergroting. Dat bracht een schok teweeg en tegelijkertijd, u kent nog wel het woord gezag. Hè? U en ik zijn, mag ik zeggen, allebei een beetje ouder geworden. Maar in die tijd was er nog wel iets, als er moeilijke dingen zijn... en we hebben bestuurders die er echt het vuur voor uit hun slof verlopen... maar die met elkaar dan thuiskomen met het verhaal... dit is het, dat is wel geloofwaardig. En dat was dus niet berusting. Je hebt ook niet ontzettend lang kritiek daarop gehoord... want men had allebei wat over. Dus dat geloof hebben ze ook wel uitgedragen. Dus die overredingskracht... En niemand heeft toen precies meer gevraagd van stuur me nog eens een briefje... of hoe zit dit, of hoe zat dat. Dat was de nieuwe werkelijkheid. Dat was het knappe, denk ik, van de noordelijke bestuurders. Dat ze ons daar in het verre daarna hebben overtuigd... maar dat we met elkaar iets hadden van jongens, nou niet meer... mag ik denken zeggen, niet meer lullen, maar poetsen. Dat heeft wel gewerkt. Den Haag zie je Safir van het noorden oud... dat het noorden moest zelf maar wat bedenken... want anders wie het net goed kan. Wie het minder wist, denk ik. Dan hien wij als Friesland dus niet het oerhouden doen. Minder dan nou. Ja. Ik denk wat we nou kregen, de noordelijke hege squallen, de drie hege squallen, wetsers, dat het nog maar de vraag is of dat er echt kan wie als we dit net dienen houden. Wij moeten voor 100% op de uitvoering van deze oerinkomst rekening kennen. En waar we dus ook wat op verzoen hebben, is dat het ene part van het akkoord samen uitgevoerd wordt. Dus het orkest weer samenvoort en het conservatorium weer samenvoort. En wat hebben we nog knokken maken voor het verhaal? Het zie je niet door. Ja. En dat weet je dan van tevoren niet. Nee, trouwens, ik geloof wel dat er in de steden al verwaskoog is. Dus maar dat ben dus ook weer van zo'n situatie komen zo te staan. Dan zoek ik wel daar ik meer even verhaal. Wij hadden er trouwens wel Bob op zitten. Wij vielen nu zo verantwoordelijk voor dat akkoord, Walsma en ik. Vooral dat we dus ik op die uitvoering zitten en net van, nou, dit is besluit, is de norm, volgende besluit. We hebben er erg, het had dus erg in de besnijing gaan. Maar de relatieve positie van Friesland nu, ten opzichte van de rest van het land, is veel en veel beter dan, zeg maar, eind 70 jaren. Kijk naar onze hoofdstad. Ook door de komst van die Hoge Agrarische School, maar zeker ook door de komst van de Hogere Hotelschool. Hebben we ook nog even via een bepaalde manier van doen naar Friesland gehaald. Nou is die stad wel veranderd. Hè? Heel veel jonge mensen, studenten, vrolijker geworden. Dus we moeten niet zo klagen. Net zo eenmaal je, ja? Je zo'n mooi wedden.